Dit is Anne Ruig in actie. En Sagie het haast 30 jaar. De nou-oudskipper van de KNRM wie al ridder in de orde van Oranje Nassau. En hier geen idee dat er jongen de gouden de Ruiter medaille opspelde krijgen van minister Schultz Verhagen. Een belangrijke onderscheiding verneemt naar Michiel de Ruiter, dapper zeeman. In het Limberoppen trok koningin Wilhelmina in 1900. Zo'n die 10 is het gouden exemplaar, zo'n 80 keer Utrecht. 30 hier 24 uur stand-by wijzen is net niet. Je vrouw kan je nou wel eens de deur uitsturen, maar die pieper die moest altijd naast je leggen op het nachtkastje. Die kon je niet missen. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd. De laatste 15 jaar had ik maagklachten en nou, toen zei ik van ja, wat hier aan de hand is, weet ik niet. Je loopt ziekenhuis in, ziekenhuis uit, ze kunnen niks vinden. En dat bleek toch nu, dat ik weg was later, nou, stress en spanning te zijn. De minister vond dat zijn vrouw ik wel een onderscheiding hakoe. Hilly Ruig stierde vaak alleen nog voor maar fjouwe been en de man die mooi gevaar voor eigen lippen de zee opgieën. Hoe ik het zeggen moet, weet ik niet precies, maar het is een soort muurtje wat je bouwt, dus voor als hij weg is, dan... Nou, hij komt gewoon weer thuis, klaar. 1300 keer gie hij die zee op. 2200 mensen bracht Ruig in veiligheid. 1 januari 35 van Alfred Kroep. Een Duitse reddingboot waar 2 mensen bij verdronken zijn. En ja, dat doet me nog altijd wel een beetje verdriet. Want ik heb hele goede contacten met de stuurman die toen gered is. En elke keer aan elkaar zien, dan laten we wel even een traan hoor. Dan blij dat we elkaar weer ontmoeten en hij is blij dat je nog leeft. Want voor hetzelfde geld had hij er ook niet meer geweest. En dat is een van mijn zwaarste reddingen geweest die ik ooit meegemaakt. 18 uur zijn we toen weg geweest. Bijzonder werk, maar bijzondere momenten. Het was een zwangere vrouw en ja, die moest naar het ziekenhuis. En de arts was wel mee, maar tijdens de rit werd het kind geboren. Gezond en wel. Dus we zijn doorgevaren naar Hallingen. De ambulancepersoneel heeft even gecontroleerd dat alles goed was. Nou, prima. Ja, en dan kreeg je de aanvraag, hè. Waar is hij geboren? Nou, natuurlijk op het Schellinger grondgebied. Ruig is geen kapitein meer. Hoeft net meer stand-by te wijzen, maar toch, het zit hem in het bloed. Als het hard waait, dan leg je eigenlijk erop van te komen van er kan wat gebeuren. Dat zit erin en ik geloof niet meer dat het er ooit uitgaat.